Sinds het begin in de oneindigheid bepaalt de wispelturige natuur de gedragingen van de mens. Vanaf een confrontatie was er steeds een strijd tussen de fotografie en de videografie. Niets is echter zo fascinerend als twee duellerende oerelementen. Water en wind, zee en land. Iedere dag gaan zij een terugkerend duel aan. Soms als vriend, soms als vijand. Ebbe en vloed bepalen hun dagelijkse lot. Water en wind zijn hun vaste bondgenoten. Het land verweert zich, maar kan dit niet alleen. De mens is zijn vriend. Dit duel komt steeds terug, want de overwinnaar is steeds meedogend. De fotograaf observeert dit alles nauwgezet en bepaalt zijn momentopname. Het water, de wind, de wolken, het land. Alles is steeds in beweging en voert een vast tot in de eeuwigheid durend duel. De vloedlijn bepaalt hun dagelijkse vriendschapsband, maar zorgt voor een nieuwe strijd tussen anderen, de jagers en de prooien. De videograaf kijkt van op een afstand naar dit alles. Hij laat met goedkeurende blik en draaiende camera het oerduel zijn gang gaan en legt dit vast tot in de eeuwigheid.